Wat ben je aan het breien? Dit wordt een jurkje van zo'n heel iets popke. Wat een priegelwerkje. Nou, in het begin toen ik mij begon te breiden, was het wel een prikkelwerkje. Maar het is nu gewoon, nog 2 dagen, een dag soms. Als ik mijn zin krijg, dan ging ik me aan opstaan, de kleren aan en breiden. Maar het lauwste breidje je van Maas betiert. Van maand betiet tot jongenslaat. Ik ben begonnen toen ik een uur of 12 koekel breidje. Want dat moest van mij. Dus ik mocht net mijn ledige hand zetten. In een grote huishouding. Ik wie 13 hier toen ik van de legere squalla kwam. En toen had ik nog mijn poppen. En dan kreeg ik van hem een nieuwe pop. Maar die had ik toen ik met breiden begon, had ik die in de klein breiden. En dat popje dat steert nog op een zolder. We hebben die dadelijk even share. Ja. Dit was mijn allereerste popje dat ik van hem kreeg. Deze. En ik dacht, nou, dan kan ik daar echt wel eens wat meer mee doen. Toen ben ik mij zelf een popje maken. En dat staat op een flesje. Dus ik dat verbreiden. Maar alle popjes die je kregen, daar ging je wat moois verbreiden. Ja. Wat is jouw mooiste pop? Oeh, Of jouw liefste pop? daar vreeg je me worden. Dat weet ik zo net. Of ben ze jou alle keer even lief? Ja, omdat ik ze al je lekker mooi vind zelf. Ik vind ze al jezelf lekker mooi. En hoeveel steen je nou? 126. 126 poppen. Ja, 126 sta je. Deze ben misschien mijn 9 weken bent die erbij. Ja, want die zag er nou nog een beetje bleed uit. Ja, dat zijn de broekjes. Dat Die ben- heb ik maken. Die broekjes breid je kijken. Die breid je kijken. Maar dat is nou nog wat keel. Ja, dat is nog een wat keel. Daar ben ik nou mee dit aan breidje. Dat krijg je er zo aan. Dat wordt het jurkje. En dan begin ik hier aan te minderen. En dan doe ik dat roeseltje, dit roeseltje, dat breid ik daar weer aan. Hoe lang breid ze jou nog terug? Zolang ik mijn handen naar taal letten. Wordt wel eens wat minder, maar ik ga er net mee op. Dus zolang er nog poppen binnen, Zolang het er poppen ben, breid ik.